Een ruutje eruit tillen en klaar is het. Zo makkelijk komen inbrekers een vrienden weekend binnen bij de familie Skaap in Jesterbjerm. Op dat moment is er geen thuis. Er worden sieraden stellen en ik parfum en drank. De financiële skeer wordt roest op €10.000, maar misschien is dat wel net eens het slimste. Ja, je voelt je een beetje misbruikt in je eigen huis. We hebben juist de hele dag heel opruimen geweest en een skeermaatje. Ja, en dan wil je graag dat de daders. Maar goed, dat doet er net zo volle ta. Het is gewoon jammer dat zoiets gebeurt. De aankomende weken is er in Friesland maar liefst 56 keer inbrutsen. Het meest in Ljouwert. In de molenstritten haar inbrekers de door iepenbrutsen met deze peelstamper. Ark dat vooral in de bouw gebruikt wordt. Een brutale actie. De door is helemaal uit de spanningen spatten en men is de wenning ingegaan en daar had men heel mooi aan. Gelukkig weer de bewender net thuis. We weten net wat nou doelwest is, waar nou juist deze wenning uitzacht is. Maar in ieder geval, er is grof geweld gebruikt en de meesten zijn uitnooid. Maar we willen deze mensen gauw mogelijk achter de door, dat begrijp je. Inbrekers liet je hield het jonger te worden. Ze had de politie 3 jongens van vrouw Borden aanhouden die het net ouder binnen als 15 jaar. Ook de vernielings in huis bij de familie Skaap, zoals een bekraste televisie en messen in de bank, wiezen nevens de politie op jonge dierders. We hebben vaker mooi hetzelfde beeldje gehakt. Mooi mensen die oervallen plegen op een snackbar bij wie spreken in Oortschoot. Ik tot wie een jonge jongens. Ja, ik weet niet of ze spanningsziekje of net. Wat hierachter zit, komen we vaak net achter. Dat de jeugd in feite een beetje lastloosd is. Net terug weet wat die maat. Dan krijg je halfweg meer opvoeringen, zeg een drama's in worden. Ze weten het van echt niet meer. Je moet er medelijden mee hebben. Maar die dadelijke zeker, eigenlijk maak ze steunen ik nog. Het is zielig.